Sint-Jabik, grote favoriet op boostpartij. Heerenveen eindigt het seizoen in mineur. De basketballers van Ares willen revanche op Leiden. Dit is de sport op Pinkstermanje 20 mei. Goejoen, in het komende liedje loeren omtinken voor de wichtigste Friese sport van het oude weekend. Zo winnen we bij de finale om de Noordelijke Districtsbeker tussen Harkemasse Boys en Genemuiden. We hebben basketbal, de tweede wedstrijd in de finale om het landskampioenschap tussen Ares en Leiden. En we hebben ook nog een analyse van het seizoen van Sportclub Heerenveen. Dat, al hieraan, nou eerst de actualiteit van Joetedai, de boostpartij in Friendship. Want de grote favoriet op het Nederlands kampioenschap voor senioren, kwart zijn de boostpartij, is de regerend kampioen Sint-Jabik. En dat komt dan benammen door de beide broeren Triemstra. Zij maatje op dit stuit de chance uit in de Keersrood. De oudste, Teke, had al 4 keer de PC woen en de jongste broer, Bouke, is dit seizoen goed uiteenzet. Zo woon hij maar zijn eigen parcours dit seizoen al een haardklassepartij. Wiels de eerste overstijdentochtfietsers in Sint-Jabik voorbij komen, maakt het Teke hem kleer voor een goed vervolg van het seizoen. Vanaf jou draai je om. Daar markeert niks op. Maar zijn 31 jaar is hij de oudste van 3 broers en heid van 2 been. Ja, nee, pap. Dag, Kiertje. Nou, dat gaat wel winnen, hè? Doei, Doei. succes. Bedankt. En als oudste heb je dus de verantwoordelijkheid om je jongste broer op te hellen. Ja, ja. Goedemorgen, Trimi. Jongen, Kom maar heen. Klein voor? Ja, altijd hè. Mooi. Geleden woorden. Bouke went nog thuis bij Heid en Mem. Een echt keertsgezin. Heid Reinder is een verneemd oud-haardklasse keertser en achter zijn huis maakt hij keertswanten. Hier snijdt hij de boel uit, het linkt hij de boel in elkaar. Alle apparatuur die hij hebben nodig heeft. De naaimachines werden in elkaar nooit. De radio's voor de muziek vanzelf. En ja, hij rijdt hem hier mooi, elke dag. Maar hij kookt wel aardig keertje ook, hè? Ja, hij ook wel aardig keert. Ja. Hing een soort foto's van hem, heen. Ja. Hij had hier van alles heen, dus, maar ik foto's van hemzelf. Dit is in Holwert. Daar ging erachter staan en toen mijn mem die zei van, als er wij komen, die zoom, dan krijgt wij Ellie. Is dat? Maar dat is vind ik een hele leuke foto, want als de Randers in Holland juist en tekens in Holland, nou dat is super dezelfde uitdrukking. Dus daar hebben we het duidelijk van Heid. Ja, ik denk het al. Met een paplepel ingegoten. Ja. Zij is Al ja. Maar ze hoeden net, ja? Dus middelste die woont net meer naar de jongenscategorie. Nou, ik zal hem maar eens ophouden. Zelf weten. Na het ophellen van de tredemaat Reense Pieter Hiemstra Morgen heren. kind het parcours naar Frensita. Ik hoop niet dat je hem van dronken verliezen, maar Maar zijn trein woen ze dit seizoen al in Weidem en in Tjemerum. En verlien hier woen ze ook al de boerspartij. Toen nog wol maar Rutmer van een meer omdat Bouke blesseerd weer. Maar nou is Bouke in topvorm. Ja, best gedaan. Ja, nou, ik kom wel beter misschien. Dan zie ik nou meer weer de mat. Maar Ja, maar voor de hoofdklasse. eentje, ja. Ja, nee, nog een punt. Vaardig hier samen. Wie had eigenlijk voor jullie een grotere talent? Ja. Nee, ik is momenteel. Ja, oké. Maar Ja, weet ik niet. Dat maar dan komen nou. Maar er is wel zin in dan. Ik kan je wel opscheppen hier, maar ook eerst en naar. Kijk eens toch wat zinnigs is. Wie had het grotere talent? Ik denk dat ik wat meer talent heb, maar dat is moeilijk om te zeggen van jezelf. Maar Bouke, Bouke zei net. snap de vraagstelling net je. In de eerste omloop maakt Sint-Jabik tjen Skettens-Longerhou. Dat is ik nu, Steffen. Eerste omloop voor Sint-Jabik. Ja, je moet wat ze niet beginnen, hè? Dus ze doen het wel. Oh, Door het beste. daar spreekt een soort vertrouwen uit. Zo hoe ver we komen nog? Maar als dan een beetje naar die listjes van de volgende tegen een NK uit dan, is dan dit misschien wel op het toer was dat het laatste treffen was, denk ik. Nou, ja, laten we even letten, dan ben je wat warm eruit. Maar je moet van iedereen wennen kennen, dus ik denk heel voor. Dat is mooi, maar Skettens gaat er maar geen 4 weken na en is dus uitskekelen. En in de tweede omloop gaat het eenvoudig van Sint-Jabik, want ze winnen van Jesterijn. Alle ingrediënten nog nou dus voor een mooie dag van Sint-Jabik. En Sint-Jabik maakt de favoriete rol voor eerst weer, want zij treffen in de eerste hele finale het parcours van Hayem Feisem. En dat is ook een parcours met een verhaal. Gewoon wij keert Martijn Lijnsma mee, maar die is ophouden. En daarom nou 2 oren erbij bij Hayem Feisem. Een heid en een zoon.
Hier rechts is het Ani van Straten en de jonge Lars Pieter van Straten kiest ik mooi. De tweede man is dan haarklosser Martin Veenstra. Het is wel verschrikkelijk goed in die hele finale. Want ze komen maar 5 om een fjouwer voor. En dat zit Sint-Japik ik net mooi. Want hier rekt het teken Triemstra placeert. Een bal krijgt er in zijn eeg bij het keren van die bal. Even zien, ja, dat shot er dus net zo goed uit. Toch maar even naar de zijkant daar. Een blessurebehandeling van 4 minuten, dat mooi. Die neemt er ik, maar het shot er net goed uit. Bouke mat voorin, Bouke Triemstra, hier voorin, achterin Reense Pieter Hiemstra. Ja, en hij slaat hem dan kweer. Het is misschien wel geen perkspeler kun je haar sissen. En zo zit het parcours van Sint-Japik, de winnaar van Vlinier, de grote favoriet op de D. 4 om fjouwer en 6 fjouwer. En als balkeerder komt er dan toch nog even in field tegen Triemstra. Hij zal letterlijk nog wel naar het ziekenhuis gaan. De opslag komt van de grote man uit Heijem-Vijsen, want hij kiest echt een geweldige partij. En hij zorgt ervoor dat zijn dwarp uiteindelijk naar de finale tageert. Zijn vereniging wint maar 4 om fjouwer en 6 fjouwer van Sint-Japik. In de oren hele finale parcours van Bitgem. Jongen van der Meulen weet dat nou in Bitgem, maar is geplaceerd en dus deze man. En dit is de vervanger, Cor Sittema. Good old Cor Sittema. Dit is Hendrik Tosma, de PC-winnaar van Vlindier van Gautum. Good old Dirk-Jan van der Woud en hij kiest hier maar fjouwervoudig PC-winnaar Daniel Iziger. Maar de winning gaat naar Gautum vrij eenvoudig. De poppenslag is hier van Daniel Iziger op de opslag van Tjisse Steenstra. En dus gaat Gautum naar de finale zien Heijem-Vijsen. Maar van Cor Sittema, good old Cor Sittema, toch wel een mooi dag. Ja, dat zeker. En voor jou 4 omlopen. En ik denk dat het nodig uit weer. Zo simpel wit. Ja. De finale van het Nederlands kampioenschap voor senioren gaat dan dus tussen Heijem-Vijsen en Gautum. De finale tussen Heijem-Vijsen en Gautum. 3 eerste gelijk en 6 fjouwer. En dan is het Martin Veenstra die het perk mist en dat betekent dat Gautum nou de voorsprong neemt. Maar fjouwer om het rijden. Hendrik Talsma. Voorin bij Lars Pieter. En het retourneren van diezelfde Hendrik Talsma brengt de 4 bootjes onder de Telegraaf van Gautum. Het is 4 om het rijden. Zaak van Martin Veenstra om deze keer dan te behouden. Brengt de bal tussenin. Dirk-Jan van der Woud met trekken. Annie Verstraeten die hoeft er niet eens op de pas te komen. 6-12 voor het betoel van Heijem-Vijsen. Nee, een prachtige opslagbal van Martin Veenstra. En komt weer dichterbij in deze finale. 4 om het rijden, wordt nou 4 om een fjouwer. Heijem-Vijsen nog net verslaan. En dan kan Daniel Iziger proberen om het liedje keer om het uit te maken. Brengt de bal achterin, tussenin, wat best opslaan. En dan wordt de bal haast nog keer terug, Hendrik Talsma. Maar hij gaat voorbij. Heijem blijft nog 6 fjouwer. Daniel Iziger. De bal, we hebben Martin Veenstra. Oei, die zou een hele reis krijgen. Maar hij slaat hem in de grond zodat het maar een lietskeers gebeurt. Ja, nou ben ik trouwens een heel groot voor de betoer van Gautum om het uit te maken. Alhoewel, de opslag van Martin Veenstra rint je de hele dag als een trein. Geen Martin Veenstra zien betoer nog in de race houden. Op die net al te dikke keert. Brengt de bal voorin met Dirk-Jan van der Woud. Die slaat hem liek in de bek van. Nee, dat kan Martin Veenstra nemen bij. Stuit het van hem af. Gautum wint de boelspartij. Dat is zeg al in 2009 en 2010, maar dezelfde keertjes. De premie is voor Huid Annie Verstraeten, 52 hier. Mooi zoon Lars Pieter, 15 hier. En de geweldig keertsende Martin Veenstra van Heijem-Vijsen. Rond vanaf het begin wel lekker en ik kreeg goed steun van mijn maat. Jongen van 15 jaar die gewoon gesteend had hier op een hoofdklassepartij. Maar als je een Huid van 52. Ja, maar ja, die weer er ook bij in tussen speelde. Dat vind ik wel prachtig. En dat je het dan... En althans, zo slaagt het. En ja, zo krijg ik van de radio het peuken niet. We sloegen goed op. We sloegen er goed uit uiteindelijk. Goed keersen hadden, we lieten weinig zitten. En dan een stuit zo min mogelijk boeten. Dat konden we in de finale net helemaal recht houden. Ja, goed, we loeken wel het laatste handje. Het eerste seizoen van Marco van Basten als trainer van Sportclub Heerenveen zit erop. Juster wat ik de tweede play-off-wedstrijd om Europees voetbal verlen van FC Utrecht. In stadion de Galgenwaard eindigde de wedstrijd in 2-1. En daarmee is Heerenveen uitschakelen voor Europees voetbal. Het was een roerig seizoen, zowel sportief als organisatorisch. Wisselvallig, maar dat wordt keer de sportieve prestaties van Sportclub Heerenveen dit seizoen het best typeren. De ploeg snoept punten af van topploegen als Ajax, PSV, Feyenoord en Twente, maar verliest vervolgens van Willem II, Roda JC en RKC. It was terrible, you know. It was not
passie, you know. It was not fighting spirit, it was not football, it was not tactic and anything. Het voetbal is lange tijd net goed en de resultaten blijven uit. Krek na de winterstop zit Heerenveen nog maar 2 punten boven de rode streek. Nou, je moet gewoon reëel naar de situatie kijken. En dat betekent dat we ook naar onderen moeten kijken. Een goede serie van 6 oefenings op Riegen zorgt ervoor dat Heerenveen hem toch nog pleert voor de play-offs, voor Europees voetbal. En daarmee voldocht Marco van Basten onder doelstelling. Toch is de conclusie dat het toch de directie net goed anticiperen is op het voortgaan van de volslijne varhoede. Technisch directeur Johan Hansma had bezocht dat op te lossen met Matthew Amoa, Mark Oet, Daniel de Ridder en Marco Papa. Maar het bin stik voor stik miskleunen. Alleen nog Alfred Finn Bogason is een schot in de roos. Maar de directie stiet net onwelwillend zien hoe een transfer van de topscorer, omdat dat weer yield op Smieterseel. Het is sowieso de vraag hoe het overtol de Takomier uit zijn zeel. Juricic gaat naar Benfica en Jeffrey Gouwenleeuw naar AZ. Kruiswijk en Zomer maaien fot en er is interesse voor doelman Noordveld. De kans is groot dat er in juli een totaal renoveerde ploeg zit. Supporters moeten voor 1 juni onjan of ze de seizoenskaart verlengen willen. Maar na een sportief teleurstellend seizoen is er twijfel. Het nadeel is dat je nou moet beslissen dat je weer seizoenkaart neemt voordat je weet wat voor elftal er staat. Dat vind ik wel jammer. Ja, maar er is dus twijfel. Twijfel, zeker. Ja. Hoe zit het bij jou? Ja, hetzelfde. Die tweede seizoenkaart, ik denk dat ik hem toch even een deal met iemand. Want het is ook al €300 het stuk. Dat is €600, ja. En gezien het oude seizoen. Ja. En ben er meer die er zou denken? Hij die loeren wel eens opvang? Ja, absoluut. Ja, zeker weten. Ik ken ook wel een persoon die de kaart opzeggen. En wat jou is er dan voor reden? Teleurstelling. En veel roering in de club. Geen duidelijk beleid. En dus is dit misschien wel de toekomst in het Abelenster stadion. Lege plakken op de tribunes. Organisatorisch rommelt het aan alle kanten. Voorzitter Robert Veenstra beheerst de kunst om heel tijd negatief in het nijs te komen. Zo ziet hij frontaal de onval richting erevoorzitter Riemer van der Velde. Van der Velde wordt in februari van dit jaar onder kont zetten als scout en ook als adviseur van de club. Het is voor een soort sponsors de bekende druppel. De ien naar de oren sluit het sponsorcontract op. Naar aanleiding van alle gebeurtenissen van de laatste maanden zeg ik bij deze alles op. Ik verwijt de directie en raad van commissarissen van een wanprestatie. Het moment dat ze Riemer de kaart oppakt voor de trip naar Spanje, dat die van mij de doorticht. Maar je hebt dus 12 jaar lang je €24.000 betalen aan de club, werd je supporter van binnen? Ja. Wie het een drege kar om dan te zeggen van nou hoor ik ermee op? Ja, daar ga ik lang over nadenken, man. En dat besluit is net genomen van hier naar per oren. Dat is een proces best van hier. Dat is een proces best van hier, ja. En binnen er meer sponsoren die te zouden denken? Ja, die ben er daadwerkelijk meer. Sponsorinkomsten verdwijnen als snie van de zinnen. Maar de Heerenveen-directie bloot ontkennen dat dat komt door mismanagement. Zij zeggen dat sponsors vooral opzezen door de economische recessie. We doen onderzoek naar waarom als je opzegt, waarom zeg je op? En dan, nou ja, goed, de 80% geeft aan van ja, we hebben gewoon echt moeite om het rond te breien. Je komt er voorlopig net wel waarom als sponsor bij Sportclub Heerenveen. Net jij er wat venster voor dus. Angst op de werkvlier, lilke sponsoren en een vastzitter die het rollenbollend oestritten gaat met de erevoorzitter. Het had een roerig seizoen west. En zolang als Robert Veenstra de baas is bij Heerenveen, liep het daar geen verhoring in te komen. In een uitverkocht Kjelledikje gingen de basketballers van Ares sneun op zoek naar revanche tegen Leiden. De Ljouwerters wie een 3 dagen eerder in Leiden nog dicht bij een stunt, maar verspielden de winst in de slotseconden. In de Best of 7 serie gaat het om 4 oerwinnings. Sneun wie de tweede wedstrijd om het landskampioenschap. Till de klok 6-0 staat op de shirts van Leiden. Na die miraculeuze oerwinning op Ares een paar dagen eerder. En Ares begint in het Kjelledikje min. De scoorten vallen alle keer verkeerd. En de rebounds binnen haast alle keer voor Leiden. Wat ze een vlotte voorsprong pakt van Johan Vijf. En het spul van Ares blijft min. Weer balverlies. En dat blijkt in deze fase deerlijk. Want bij Leiden staan ze stuk voor stuk vrij. En Enzo Zwart brengt het verschil na het eerste kwart al op 12-20. Stop stepping up!
Cabral besiekert zijn man op scherp te krijgen. Het maakt duidelijk oors, maar daar is in het begin geen sprake van. Bij Leiden vliegt alles erin en bij Ares misleert het. En het verschil groeit. Als deze score goed valt, is het verschil maar liefst 19 punten. En dat in het kelle dikje. En dus moet een wonderlijke Ares weer in de wedstrijd helpen. Er wordt knokt. Het is hier Gerald Williams die het verschil een beetje draaglijker maakt. En Ares begint stadig, maar zeker aan een inhaalrace. En bij het skoft is het 30-41 nog altijd over punten achter Leiden. En wat kan er dan nog in de tweede helft? Bij Leiden, ja, daar beginnen de ballen er nou eens een keer net in. Plus dat Ares nou de rebounds had. Sjors Spoels, wie daar belangrijk onder de basket. En diezelfde Sjors Spoels komt mij naar voren, maakt het al. En in Ien is Ares waarom in de wedstrijd. Ze komen tot op 2 punten, 43-45. En dan lijkt het alles weer mogelijk. Maar daar is dan Leiden mij een deerlijk antwoord. Enzo Zwart zorgt ervoor dat 52-43 op het boord komt. En Leiden dus toch weer wat uitrent. En hoe zal het dan in het vierde kwart? Daar is een haardral van deze Sam Givens. Hij is verantwoordelijk voor een groot rebounds, maar pikt echt zijn doelpunten mee. Deze driepunter zorgt ervoor dat het verschil weer op 2 punten komt. 52-54. En hier een creërsblok. En dan zelf de rush. En hij vindt daar Chu de Paula. En dan is het helemaal weer een wedstrijd. 54-56. Maar 1 puntje verschil. En dan moet alles toch weer mogelijk wezen. Maar daar is dan op een nij Leiden mij direct het antwoord. En starig gewoon breidt ze de voorsprong weer uit. 54-58 is nog toe Sjen. Maar Ares had nog enkele missers en dit is dan de nekslag. Leiden wint met 68-63. In the second half, we try to make our surge and try to make our run, and then we cut it down to like within 1 actually. But you know, they're a good team and they made good plays when they needed it. And unfortunately tonight we just couldn't have enough to get it over the top and break through to get the win. 2-0 achter in een serie, dat is bijzonder lastig. Meer is het eigenlijk niet. Het is lastig en we moeten gewoon we moeten blijven knokken. Miracles can happen. Anything can happen in basketball, you know. So we just got to go down there and play our game and be confident. Harkemasse Boys koert teleurstellende seizoen. Dit weekend toch nog een beetje glons Jan. De ploeg eindigt als 9e in de haatklasse, maar plaatst in Wol voor de bekerfinale. Chinstander daarin is Genemuiden. Een ploeg die het degraderen uit de topklasse. Voor beide ploegen geldt dus dat het winnen van de beker het seizoen wat opfleurt. Zat teleurstellend als de competitie vroeg zo succesvol wie Harkemasse Boys in de beker. De campagne leidde naar de finale en daarin zit Jordi van Wijk in de basis. Hij herstelde van een zwiere knibbelblessure en maakte bekend echt takkensseizoen voor de boys te spelen. En bij Genemuiden een oude bekende, Jeffrey de Visser, speelde in het verliezen Oorlier bij Cambuur. Erik Rotweg. Lange bal, over de verdediging van Harkemasse Boys. Jeffrey de Visser is attent. En na 2 minuten is het al 1-0 voor Genemuiden. Arehans Boersma liet hem uitroeven. Toch de oud-prof van Sportclub Cambuur. Die de bal mooi oer Michael Kampjes hinnen zit. Een domper voor de ploeg van Willem Brouwer. Al na 2 minuten op achterstaan. Slager. In de jipte op Johnson Bakuna. Gevaarlijkste man aan de kant van Harkemasse Boys. Loopt naar Binta, hij het uit. Bakuna! Maar de schot gaat correct voor ons. Goeie mogelijkheid voor Harkemasse Boys. Op naar Bakuna. Nou van de andere kant. Waarom naar Bolt. Van der Meulen, Huisman de Jong. Mooie combinatie. Bishop, Klaas Kotanus. Van der Meulen is terug rond. Schitterende aanval van Harkemasse Boys. En het is 1-1. Bij Barcelona nemen ze het tiki-taka voetbal. Op een Harkema een tic-tac-teo combinatie. Het is een geweldige aanval. En Roel van der Meulen, hij is het aanstation. Jelmer Slager pompt de bal het strafschopgebied van Genemuiden in.
Af van de bal van Raymond Bolt. Knappe actie. Bolt maakt schot. Maar een goede redding van Erwin Hennephoff. Zo komt Harkemasse Boys goed uit de kleedkamer. Van der Kolk. Martijn Jansen, mooie paas op Willem Lanjou. Is dit dan de 2 van Genemuiden? Dit is de 2. Sankans maakt hier de spits van Genemuiden net aan. Willem Lanjou. De paas van Martijn Jansen exact op maat. En 1-9 mooi Michael Kampjes faalt Lanjou net. En dus maakt Harkemasse Boys weer in achtervolging. En daarbij moet de risico's genomen worden. En dan is het oppassen voor de counter van Genemuiden. Ruud Heller terug Slager. Kampjes overdost. Kans Martijn Jansen, maar Kampjes herstelt zijn flater. Dat hier de beslissing wezen kind. Maar Kampjes komt maar de skrik vrij. Het is alles of niet voor Harkemasse Boys. 5 minuten nog. Agans Boesma naar Joël Wagenaar. Invaller Heine Uldriks dan uit de draai. En daar valt toch nog de 2-2. Harkemasse Boys had de verlenging te pakken. Prima doelpunt van Heine Uldriks. Hij weet als een echte spits wat de goal is. Hoe er net naar te zien uit de draai. En dat zit wel leek. Laatste minuut. En Harkemasse Boys bezieken de verlenging nog vat te komen. Vol de oerwinning. Boesma op Bakuna. En daar is die oerwinning. Johnson Bakuna brengt Harkemasse Boys in extase. In de allerlaatste minuut zorgt hij voor de 3-2. Boesma maakt oersjoch. Bakuna tikt hem binnen. En dat betekent dat voor de 5e keer in de geschiedenis van de club de beker naar Harkemasse Boys gaat. Die hebben op zich net een heel bijster goed seizoen gehad. Bepaald net. Nee, bepaald net. En 3 weken geleden hebben we veilig spelen. En daarna hebben we eigenlijk ons beste voetbalspeler. Dus je hebt op laatst bewaren. Maar dit als gevolg, dus geweldig. Ja, heerlijk. We hebben gewoon echt een slecht seizoen gedraaid. Het begin heel slecht, iets beter. En het was gewoon een treurig seizoen. En als je dan de beker wint, nou ja, kan niet beter. En trots deze oerwinning speelt Harkemasse Boys nou verder om de landelijke amateurbeker. Tak om Sneurnal nemen ze het in de kwartfinale op tegen Haardklosser Deurne. En hiermee ben we aan het eind van dit programma. Nou, dadelijk keer we zien naar het Frieskenijs in Joert. Vanavond nog een hele gezellige jong. Dag.